stad Hulst. Kijk, staat hier een bord. Hulst. We gaan eerst langs het busstation, dan de markt, de winkelstraat en het winkelcentrum. Hier hebben we de vuilkar. Hier mensen nog wandelen. Kijk, hier zijn we aan het busstation, dat ken je één, maar er staan natuurlijk wel geen bussen. Kijk, het busstation. Hier de lijnbus. We gaan naar de binnenstad.
de bierkaai. Nu gaan we naar de markt. Kijk, hier komen we aan de grote markt. Hier de grote markt. Hier de winkelstraat. Kijk, de winkelstraat. Nu gaan we naar het winkelcentrum. Hier ben je al geweest verschillende keren, hè? Hier even op de leuke Havenfortparking. Zoveel auto's hier, zeg, kijk, dat is de parking. En langs hier mogen we niet door met de fiets. Mits dat we afstappen natuurlijk.
terug het winkelcentrum. Ik ga hier nog even een ritje doen. Even langs hier. En hier heb je boodschappen gedaan, niet de laatste keer. Langs hier. En we gaan terug via de polders. Ja, we zijn terug hier op de route voor de polders. Amai, dat was een leuk stadsbezoek, hè? Dat was de stad Hulst. Er is hier terug water. We zullen terug water op ons krijgen, hoor. Wacht. Ja. Oei, oei, kijk hier. Een goede koude douche. Het was een serieuze douche dat. Amai. Ja. Het zal zo dadelijk drogen, maar het is wel redelijk fel. Ik moet zeggen, ik ben redelijk nat. Ja, het is hier toch nog geen pretpark, maar bon, daar is er nog één, hoor.
Ah, die is nu even in de andere richting.